We gaan kombucha maken. Dankjewel Kevin. Nou, welkom allemaal. Leuk dat jullie meedoen met deze workshop. Ik ben Jiri Brandt. Naast worsten maak ik sinds 2 jaar ook kombucha. Samen met Siebert ben ik ons merk begonnen. Waar we de voornaamste reden dat we dit zijn gaan doen, of waar we zelf heel enthousiast van worden, is om echt mooie smaakcombinaties te maken en spannende ingrediënten te gebruiken. Want kombucha aan zich is lekker, maar wij vinden dat het pas echt spannend en leuk wordt als je allemaal verschillende smaakmakers gaat toevoegen en dat je echt iets maakt wat je op veel verschillende momenten kan drinken in plaats van frisdrank of in plaats van een alcoholische consumptie. Dus daar ga ik jullie vandaag in meenemen. We gaan zo beginnen met de eerste fermentatie. Toch, Kevin? Zeker. Ik denk dat we even door de boodschappenlijst moeten gaan. Ook vooral thuis, zorg even dat je het afvinkt, dat je al die ingrediënten klaar hebt staan. Dan kan je hier mee doornemen. Ja, als het goed is, heb je ook een lijstje of een recept. En ik laat even zien wat we allemaal nodig hebben. We hebben zo direct nodig thee. Daar ga ik later ook nog wat meer over vertellen. Thee. Biologische rietsuiker. De kombucha starter, zoals dat genoemd wordt. Dat is eigenlijk kombucha uit de vorige batch. Die hebben jullie waarschijnlijk, als je hem niet zelf al kombucha maakt, in een winkel gekocht. Of misschien wel van een kennis of een vriend gekregen. De SCOBY. Dus deze twee zorgen eigenlijk voor de fermentatie. Nou, dan heb je een glazen pot nodig met een grote open kant. Dus je kan het bijvoorbeeld niet in zo'n vorm zou je niet kunnen maken, want er moet zuurstof bij komen. Dus het is belangrijk dat het mooi open is van de bovenkant. Afhankelijk van hoeveel je gaat maken, dat bepaalt ook hoe groot een glazen pot is. En iets om de glazen pot zo direct maar af te sluiten. Zorg ervoor dat er niet te kleine gaatjes in zitten. Bijvoorbeeld een kaasdoek is iets te grof. Als het wat aan de grove kant is, dan heb je het risico dat er fruitvliegjes doorheen gaan, of de eitjes van de fruitvliegjes. En iets om ermee af te sluiten. Dus dat is wat we nodig hebben. Omdat dit de thee zal ik even moet trekken met het hete water, is denk ik het makkelijkst als jullie nu even je water aan de kook brengen. Dus dat kan je in een pannetje doen, of je kan het gewoon in een waterkoker doen. En ik maak een recept voor 1 liter vandaag. Uiteindelijk het receptuur wat jullie ook voor je zien, dat als je meer gaat maken, blijft de verhouding hetzelfde. Ik maak er voor 1 liter, wat vaak bepaalt hoeveel je maakt, hoeveel van de startervloeistof je beschikbaar hebt. Dus als je daar, en je hebt je 10 tot 15% van nodig. Dus verdubbel gewoon het recept als je meer wil maken. Zal ik de water aan gaan zetten? Ja, zeker. Right. Nou, wat we als eerste gaan doen is, als je 1 liter maakt, 6 gram thee. Afwegen met een weegschaal. Qua thee, je kan allemaal verschillende soorten thee gebruiken, zolang het maar van de theeplant afkomstig is. Dus groene thee, zwarte thee, oolong thee, witte thee, puer thee. Maar dus geen kruiden, geen kamille, geen verfenne, enzovoort. En zorg er ook voor dat het niet op smaak gebracht is met kruiden of aroma's. Bijvoorbeeld Earl Grey thee, daar zit vaak bergamot door de zwarte thee. Dus zorg ervoor dat je een pure thee hebt. Biologisch uiteraard. In dit geval ook heel belangrijk, omdat er dan geen pesticiden op zitten. En pesticiden kunnen je fermentatieproces ook verstoren. Dus die thee doe je in een bakje. Dan pak je je hete water. Kijk, er komen lieftallige assistenten al aan. Oh, dankjewel. Dus voor 1 liter hebben we een kwart van het totale volume aan heet water. Dat is 250 milliliter. Zo, dat doen we hierbij. Dat roer je even het liefste met hout. Zo. En dat laten we dan 5 minuutjes, 10 minuutjes staan.
Zullen wij in de tussentijd weer verder gaan, Kevin? We hadden nog een korte vraag over of een backpot ook geschikt is voor het eerste proces. Ja, zeker. Ja. Ja, wat belangrijk is, dat kombucha wordt vrij zuur tijdens de fermentatie. Ook een beetje afhankelijk van hoe lang je het laat staan. Daarom is glas een heel mooi materiaal om te gebruiken. Dus liever geen plastic om te fermenteren. Ja. Bepaalde soorten plastic zijn ook wel weer geschikt, maar voor de zekerheid gebruik gewoon glas. Dat is wel de fijnste maatstaf. Ja. Dus, ja. Ik ga nog even kijken of er meer vragen zijn. Ja, is goed. Af en toe even roeren in de thee. Ja, en wat ook belangrijk is met de thee is dat je... je kan theezakjes gebruiken. Ik heb zelf de voorkeur voor losse thee. Je hoeft niet de allerchicste thee uit te kiezen, want nou ja, als je een hele dure thee, zoals een kopje thee drinkt, dan kan je enorme bijzondere aroma's eruit halen. Met een kombucha, door het fermentatieproces, haal je dat wat minder eruit. Maar zorg wel dat je gewoon een kwalitatief goede thee hebt. En nou, er zijn genoeg gespecialiseerde theewinkels, wat hartstikke leuk is om daar een keer naar binnen te lopen en je te laten adviseren over de verschillende soorten thee. En ik gebruik dus groene Sencha thee vandaag, wat heel geschikt is. Maar ik kan net zo goed zwarte thee gebruiken of andere thee. Ja, we hadden een paar vraagjes over de thee. Hoeveel theezakjes zijn het ongeveer? De mensen die met theezakjes werken. Ja, ik geloof dat een theezakje 2 of 3 gram is. Dus 2 à 3 theezakjes voor 1 liter. En bijvoorbeeld de vraag of matcha thee, of dat een mogelijkheid is? Nee. Het kan wel, maar ook de voedingsstoffen die in de thee zitten, die helpen ook om je bruinsel gezond te maken. Dus ik zou dat soort smaakmakers altijd in de tweede fermentatie als smaakmaker gebruiken. Waar we zo direct nog op terugkomen. Ja, want eigenlijk, er was nog een hele goede vraag over van hoeveel smaak voegt eigenlijk dit theeproces toe aan het eindresultaat? Ja. Nou, ik vind het wel lekker als kombucha echt een theesmaak heeft. Dus daarom dat ik ook 6 gram per liter gebruik. Dat is best wel veel. Er zijn ook recepten die 3 of 4 gram gebruiken. Maar je bruisen wordt heel gezond van door de voedingsstoffen in de thee. En je proeft wel degelijk een verschil tussen een groene thee, of een zwarte thee, of een witte thee. Mijn mening is dat, kijk, als je gewoon een kwalitatief goede thee gebruikt, dat is belangrijk, maar je hoeft niet een thee van 50 of 60 euro per kilo te gebruiken, want dat haal je er niet uit. Nee. Volgens mij moeten we nog even wachten op de thee. Ja, nou, nu is de thee al een beetje getrokken, dan doe je de suiker erbij, want je wil dat je water nog heet genoeg is, dat je suiker goed kan oplossen. In dit geval 6% biologische rietsuiker. Dus dat is 60 gram voor 1 liter. Dat doe je erbij en dan ga je meteen goed roeren, want je wil niet dat er nog suikerklontjes onopgelost in je bruisel zitten. En biologische rietsuiker, daar fermenteert kombucha goed mee. En ook hier weer natuurlijk heel belangrijk dat je biologische suiker gebruikt. Omdat het bruisel daar gezonder van wordt en dus beter fermenteert. Dus dat los je op en je voelt ook wel een beetje aan de onderkant van je pot of de suiker opgelost is. Of je kan het ook even zo zien. Nou, dan laten we dit nog eventjes 2 minuutjes trekken. Ja, misschien leuk om... waar komt er eigenlijk vandaan, kombucha? Ja, er zijn verschillende verhalen doen de ronde. Maar het verhaal wat je het meeste tegenkomt is dat er een keizer was... 2.500 jaar geleden in China, geloof ik. En die was ziek. En er was een meneer Kombu. Die had een kopje kombucha gemaakt voor de keizer, die daar beter van wordt. En toen is het bruisel vernoemd naar meneer Kombu door de keizer. Kombu cha. Cha betekent thee. Dat is een van de verhalen. Ja, dat is mooi. We hadden nog een kleine vraag binnen of honing ook te gebruiken is in plaats van suiker. Dat kan wel, maar dan maak je jus. Dat is weer net even wat anders dan kombucha. Dan moet je je recept ook een beetje op aanpassen. En het is ook heel belangrijk dat je dan rauwe honing gebruikt. Dus er zijn genoeg recepten van, maar dat is wel net even iets anders dan wat we vandaag gaan bespreken. Ja, dus in dit geval zou ik nu gewoon suiker gebruiken. Ja. Nou, dit heeft al lang genoeg getrokken. Het luisteren kan je wel minimaal 5 minuten. Kan ook 10 minuten, kan ook een kwartiertje. Maakt allemaal niet zo heel veel uit. Dan giet je het dus in de glazen pot waar je uiteindelijk ook in gaat fermenteren. Zo er doorheen.
druk je hem even goed aan, want hier zit alle smaak en voedingsstoffen van de thee. Zit natuurlijk hier tussen de blaadjes. Zo, die weg. Er kwam hier nog een vraag tussendoor of suiker essentieel is voor het proces. Ja, maar, ja je kan kijk, je wil een gezonde fermentatie hebben. En een gezonde fermentatie betekent dat de gisten en de bacteriën werking aangaan met de voedingsstoffen in de thee en in de suiker, de energie uit de suiker. Dus de bacteriën en de gisten zitten in je basiscomboetje, je starter, en in de SCOBY. Wat eigenlijk hetzelfde is, alleen dit zit is een andere vorm. En die hebben genoeg suiker nodig om het fermentatieproces te starten. Tussen de 5 en 6% suiker, daar kan je zelf mee spelen. Ik raad 6% aan, omdat je dan grotere kans hebt dat het lekker aanslaat. Maar je kan ook prima 5% gebruiken. Zeker ook als het lekker warm is. Want hoe warmer het is, hoe beter het fermenteert. Tot 25, 30 graden. Dus je zou ook nog kunnen zeggen, als het wat kouder is in huis in de winter, dan doe je 6% suiker. En als het wat warmer is in de zomer, dan heb je 5% genoeg. Maar speel, blijf tussen de 5 en 6% in zitten, zou ik zeggen. Ja, dan heb ik gewoon kraanwater. Er zijn ook veel verhalen over dat je je water moet filteren en zuiveren. Mijn ervaring is, dat heeft voornamelijk met het chloor te maken in het water, wat het fermentatieproces zou verstoren. Mijn ervaring is in ieder geval hier in Amsterdam dat het water hartstikke geschikt is om lekkere kombucha mee te maken. Dit komt gewoon uit de kraan. Nou, dit was een kwart van de vloeistof, 250 milliliter. Daar gaat dan het overige deel van het water, 750 milliliter, gaat erbij. En dus is hier ook wel belangrijk dat je goed op de temperatuur van het water bent. Ja, dit moet gewoon koud water zijn. Ja. Want wat je op dit moment bereikt wil hebben, is dat dit bij elkaar niet warmer dan 35 graden is. Als dat wel zo is en je gaat je startervloeistof erbij doen, dan gaan de gisten en de bacteriën dood. Daarom ook dat ik adviseer om een kwart van het totaal volume van het water te verwarmen en drie kwart niet. Je kan ook 100% van het water verwarmen, daar in thee een uur wachten, maar dit is makkelijker. Dus ik zal altijd zo dit doen. Nou, dan gaat de 10% startervloeistof, dus dat is eigenlijk gewoon kombucha van een vorige productie, gaat erbij. Even roeren. En ook hier weer een beetje hetzelfde als ik net met de suiker zei. 10 à 15%. Dus de meeste mensen die hebben nu voor het eerst in de winkel een SCOBY en wat startervloeistof gekocht, dan heb je meestal niet meer dan 100 milliliter aan vloeistof. Dus dan is het makkelijk om met 10% te beginnen als je 1 liter maakt. Maar als je op een gegeven moment zelf meer kombucha hebt gemaakt, kan je je productie elke keer opschalen. Uiteindelijk zou ik daarna adviseren om 15% startervloeistof te gebruiken. Dan is het ook weer makkelijker om de fermentatie heel goed op gang te brengen. Nou, dat mag je gewoon gebruiken van je kombucha die je gemaakt hebt. Daarvan kun je altijd zeggen, ik hou van altijd iets apart voor een nieuwe kombucha. Ja, ik zal het ook nog even zo direct nog even wat meer uitleggen als we laten zien hoe je weer een nieuwe batch maakt. Nou, uiteraard, overbodig om te zeggen, was altijd heel goed je handen. We moeten gelijk even ingrijpen, het gaat te snel. Te snel? Ja, oké. En dat laten we het gewoon even iets rustiger aan doen. Ja, ik denk vooral even fijn, volgens mij lopen de mensen achter met het gekookte water en het toevoegen. Dus we wachten gewoon even. Geef vooral een seintje als het weer kan. Dan gaan we door met de SCOBY volgens mij. Ja, zeker, Maar volgens mij het punt wat je net aankaart over hygiëne en heel voorzichtig opgaan. Ja, het is. Kijk, we hebben te maken met bacteriën en gisten in de fermentatie. Die houden niet van zeep of schoonmaakmiddel. Dus je kan wel met zeep gewoon al je producten schoonmaken. Maar zorg dat je het heel goed afspoelt met heet water. Er zijn ook mensen die zeggen, maak schoon met warm water en azijn. Kan ook. En als je aan de slag gaat, was uiteraard je handen heel goed. En wat ik zelf altijd doe, als je SCOBY aanraakt,
Of was je handen eerst heel goed, of pak even een handschoentje om hem aan te raken. Ja. Kan alle heel voorzichtig mee zijn. Ja. Ja, zeker. Ik denk dat we de scopie gaan toevoegen. Zal ik straks, misschien loop ik er nog één keer doorheen. Dus wat je doet, je brengt je water aan de kook, een kwart van het totaal volume. In een bakje doe je je thee, giet je je kokende water bij, even roeren, 5 minuutjes wachten. Vervolgens, als het water nog goed heet is, doe je 6%, dus voor 1 liter 60 gram biologische rietsuiker erbij. Goed roeren, zodat al het suiker is opgelost. Vervolgens giet je dat door een sieve in de bak waar je uiteindelijk je kombucha in gaat maken. Dan doe je de rest van het water erbij, goed koud, uit de kraan. Dus in dit geval 750 milliliter. Als dat erin zit en je hebt nog even geroerd, dan doe je 10-15%, dus 100-150 milliliter van de kombucha van je vorige batch of de starter vloeistof die je hebt gekocht in de winkel, doe je erbij. Even roeren. En dan uiteindelijk gaan we zo direct gaan we de scoby erbij doen. Dus dat is eigenlijk de basisstappen. In het begin is het nog een beetje, moet je erover nadenken, maar als je op een gegeven moment een paar keer gedaan hebt, dan doe je het in 10 minuten en draai je handen niet meer om. We hadden nog een vraag die ik zie bij jou ook nog ertussen zitten. Dat je eigenlijk een paar theedeeltjes ziet. Ja. En de vraag, is dat erg? Nee, dat is niet erg. Misschien is het wel. Misschien kan ik daar nog wel iets meer over vertellen. Terwijl sommige mensen misschien nog even wachten op hun water. Of niet iedereen's waterkoker is even snel. Kijk, dit is een wat grotere batch kombucha. Dus wat we hier... even kijken. Dat is wel goed zien. Ja, dus wat je hier ziet, deze is nu ongeveer 2 à 3 weken oud. Wat je bovenop drijft is de scoby. Dat is dus eigenlijk een soort microfilm waar de gisten en bacteriën zich in huisvesten. Symbiotic culture of bacteria and yeast. Daar staat de afkorting scoby voor. En daaronder, kijk of je dat kan zien. Misschien niet heel makkelijk om te zien. Ja, hier zie je het wel. Hier zie je het wel goed. Onder die scoby of ook onderaan de pot, daar kunnen wat gisten zich verzamelen. Dat is hier heel duidelijk te zien. En uiteindelijk ja, bezinkt het toch ook een beetje. Dus op de bodem heb je altijd wel een beetje ja, stukjes thee, wat neergeslagen gist. Dus het kan helemaal geen kwaad. Dat hoort er gewoon bij. Maar je mag natuurlijk ook een hele fijne zeef gebruiken, dan heb je een kleinere kans op stukjes bezinksel. Ja, Jiri, er was nog een vraag over het formaat scoby. En dat ja. Zien we nu ook. Daar zit echt een hele grote in. Wij gebruiken zelf een iets kleiner om mee te starten. Ja. Wat is het effect? Waar moet je op letten? Welk formaat heb je minimaal nodig? Of is er ook een max aan het formaat scoby wat je toe kan voegen? Nou, misschien is het goed om, voor die vraag, maar nog even wat meer te vertellen over wat er zo direct gebeurt als het klaar is. Is dat handig? Ja hoor. Nou, zo direct als laatste stap gaan we hier nog de scoby bij doen. En dan zetten we hem weg. Hoe je dat moet doen zal ik later vertellen. En wat er altijd gebeurt is dat er eigenlijk aan de bovenkant zich een nieuwe scoby vormt. En die kan je ook weer gebruiken. En nu hadden we voor dit brouwsel, 1 liter, hadden we dus 100 milliliter kombucha nodig. Maar als je nu hier 1 liter hebt gemaakt, dan heb je zo direct 2 scobies. Want de scobie die je erin doet, die zakt waarschijnlijk naar de bodem of die zweeft een beetje halverwege. En op de bovenkant heb je een nieuwe scobie. En je hebt zo direct 1 liter kombucha. Dus als je daar weer 10% van gaat gebruiken, dan kan je volgende keer kan je 10 liter kombucha maken. 10% van 10 liter is 1 liter. En eigenlijk is die 10-15% starter kombucha is belangrijker dan het formaat van de scoby. Dus de scoby maakt niet zo heel veel uit of het nou een half bierveeltje is of een heel bierveeltje. Belangrijker is eigenlijk dat je genoeg van die starter liquid erin doet. Dat is, ja, dat zorgt voor een fijne fermentatie. En voor de rest, ja, als je helemaal de basisprincipes onder de knie hebt, dan luistert het gewoon niet zo heel erg nauw.
Dus nou, ik weet niet of jullie dit een beetje kunnen zien. In principe is dit voor 1 liter ruim voldoende. Dus zou je in theorie, zou je elke keer als je meer gaat maken, zou je hem 2 keer zo groot kunnen gebruiken. Maar als hij een keertje wat kleiner is of een keer wat groter is, dan gaat het nog steeds hartstikke goed hoor. Ja, misschien nog een laatste vraag voordat we de SCOBY gaan toevoegen. Het was een vraag over de soorten doek die je kunt gebruiken. Ja. Zou je misschien dat nog een keer kunnen vertellen welke wel, welke niet? Ja, nou, dus misschien dat sommige mensen een kaasdoek kennen of de structuur daarvan. Dat is eigenlijk, er zitten vrij grote gaatjes in daarin. En als de gaatjes iets te groot zijn, dan heb je dus een kans dat zeker in de zomer, als er veel fruitvliegjes zijn, dat de eitjes van de fruitvliegjes door de doek heen gaan. Want fruitvliegjes vinden kombucha heel erg lekker. En ja, je wil zorgen dat de fruitvliegjes niet in je kombucha terechtkomen. Dus je kan een theedoek gebruiken. Je kan een stuk stof van een oud kussen, wat je uiteraard goed gewassen hebt. Of even in heet water gekookt hebt. Want daar wil je ook weer niet geen zeepresten in zitten. Of een theedoek. Nou, niet van die hele dikke theedoeken, maar wat dunnere theedoeken. Dan heb je bijvoorbeeld zo'n... Wie een theedoek liggen, dit zou je ook perfect kunnen gebruiken om eroverheen te doen. Ja, dus vooral een doek waar wel genoeg lucht door kan, ja. Maar fijn genoeg gaas, zodat de eitjes niet doorheen. Ja, precies. Dan laten we de SCOBY gaan toevoegen. Nou, dit is dus de SCOBY. Die gooien we gewoon erbij. Dan hoef je niet meer te roeren. Want we hebben daarvoor, toen we de startervloeis op de beide hebben, hebben we nog geroerd. En vervolgens doe je een doek eroverheen. En maak je hem vast met een elastiekje of een touwtje. Whatever. En is het wel belangrijk dat hij goed afsluit. Je wil niet dat hier via de zijkant nog eventueel vliegjes naar binnen kunnen. Nou, dus dan is dit klaar. Mag ik misschien nog een vraag tussendoor stellen? Ik zou dat vraag een paar keer terugkomen. Die SCOBY, want je zegt net, je kan hem met je handen pakken, maar zorg dat je handen gewassen hebt. Kunnen mensen met een metalen voorwerp pakken? Of wat zijn daar, waar moet je op letten? Ja, dat kan ook. Dus zijn gebruik voor de zekerheid hout. Hout kan sowieso geen kwaad. Bepaalde soorten metaal kunnen weer in werking aangaan met de zuren. Roestvrij staal is goed, maar niet roestvrij staal is wel niet goed. Dus gebruik voor de zekerheid hout. En zou plastic? Plastic zou ook kunnen, ja. Okay. Ja. Nou, als dit klaar is, dan moeten we de tijd en de liefde geven om rustig te kunnen fermenteren. De ideale temperatuur voor een kombucha om te groeien is tussen de 18 en de 27 graden. Wat ook belangrijk is, dus je moet een plek zoeken in je huis waar het lekker warm is. Niet direct in de zon en met een beetje ventilatie. Dus zet hem niet ergens achter in een kast waar geen frisse lucht in komt. Zet hem ook niet in het raamkozijn waar de zon schijnt. En zet hem ook niet in de kelder waar het heel koud is. Uiteraard de temperatuur afhankelijk van het seizoen. Maar wat mensen vaak doen, is dat ergens boven in de keuken op een kast zetten. Hoger in je huis is het vaak wat warmer als er verwarming aanstaat. En dan zet je het weg. En vervolgens laat je hem in ieder geval 5 tot 7 dagen raak je hem niet aan en verplaats je hem ook niet. En wat er dan eigenlijk gaat gebeuren... Ik zal het op een hele simpele manier uitleggen. Als eerste gaan de gisten. Er zitten heel veel verschillende soorten gisten en heel veel verschillende soorten bacteriën in de kombucha. Het kunnen wel meer dan 30 verschillende soorten gisten en 30 verschillende soorten bacteriën zijn. Wat er als eerste gaat gebeuren is dat de gisten, die gaan eigenlijk de suikers consumeren. En ook de voedingsstoffen in de thee. En wat die doen, is die maken er CO2 van. En die maken er ethanol van. Ethanol is alcohol. Totdat eigenlijk de SCOBY zich heeft gevormd en er geen zuurstof meer in de vloeistof zit, dan stopt hij met het maken van ethanol. En vervolgens gaan de bacteriën, die gaan daarna aan het werk, en die gaan eigenlijk die ethanol consumeren en die maken daar zuur van. Azijnzuren en allemaal verschillende soorten zuren. Dus op dat moment wordt je kombucha eigenlijk minder zoet, omdat de suikers
geconsumeerd worden door de gisten. En vervolgens wordt die steeds zuurder doordat de bacteriën de ethanol gaat consumeren. Dus hoe langer je hem laat staan, hoe minder zoet die wordt en hoe zuurder die wordt. Nou, en je zou ook langzaam zien dat aan de bovenkant die scoby zich begint te vormen. En wat je dan na 5 of 7 dagen kan doen, is dan pak je een rietje. Want dan wil je weten of hij al bijna klaar is. Dan pak je een rietje, die steek je voorzichtig langs de scoby. Kun je het zo zien? Langs de scoby naar beneden. Dit is een week oud trouwens dat ik hier heb. En een beetje halverwege het brouwsel proef je eventjes of je hem wel lekker vindt. En in het begin denk je misschien van ja, hoe weet ik nou of ik het al lekker vind? Waar je uiteindelijk is het gewoon je eigen smaak. En moet je goed onthouden, hoe langer je hem laat staan, hoe minder zoet en hoe zuurder die wordt. Sommige mensen vinden het lekker als hij nog een beetje jong is, waardoor die wat zoeter en wat minder zuur is. En sommige mensen vinden het juist heel lekker om hem heel lang te laten staan, dat het echt richting azijn gaat. Maar dat is gewoon een persoonlijke smaak, uiteraard. Dat is een beetje wat je doet als het eenmaal in een pot zit. Ja, volgens mij interessant, je noemde het net al, de ethanol ontwikkelt zich. Ja. Maar aan het einde hebben we wel een volledig alcoholvrij drank. Nee, er kan ook alcohol in zitten. Ja. En waar moeten we op letten om te zorgen dat niet is dat eigenlijk hele ethanol gebruikt wordt? Nou, er zijn... het ligt er een beetje aan wanneer je hem oogst. Je hebt ongeveer na... Het ligt een beetje aan hoe je het doet, maar je zou kunnen zeggen dat hij na 30 dagen meestal alcohol bevat. Maar er zijn ook een heleboel andere invloeden daarvan die daar invloed op hebben. Bijvoorbeeld de temperatuur, de verhouding tussen je gisten en je bacteriën in je brouwsel op dat moment. Dus je kan er eigenlijk wel van uitgaan dat als je zelf kombucha maakt thuis, dat er ergens tussen de 0,5% en 2% alcohol in kan zitten. Dat is nou helemaal zo. Ja, en alcohol maakt het ook lekker. En kijk, het is ook als je een flesje sap een dag buiten de koelkast en de zon laat staan, dan ontwikkelt zich ook alcohol. Maar als je dus helemaal geen alcohol wil consumeren, dan kan je misschien weer beter geen kombucha maken voor jezelf. Ja. Dus dat, in een hele kleine hoeveelheid kan het erin zitten. En je kan eigenlijk niet weten of er 0,5% in zit of 2% in zit, tenzij het laat testen in een laboratorium. En wat je wel ziet bij de merken die je drinkt in een cafeetje of die in de supermarkt staan. Als je dat op grote schaal doet en je hebt er heel veel ervaring mee, dan kan je dat wel beïnvloeden door middel van je balans tussen de gisten en de bacteriën. Hoe je hem filtert, op welke temperatuur je het precies doet. Dus wettelijk gezien zijn alle meer verplicht als merk als je in de winkel verkocht wordt, dat je onder de 0,5% alcohol hebt. Dus ons merk heeft dat ook. Dus als je dat in de winkel koopt, dan mag je in principe vanuit gaan dat het minder dan 0,5% alcohol is. Ja, ik zag er kwamen nog een paar vragen binnen over het bewaren. En volgens mij er waren een paar vragen over de SCOBY. Ja. Hoe bewaar je het tijdens het eerste fermentatieproces en hoe bewaar je het daarna? Ja. De SCOBY in de eerste fermentatieproces, die zit er gewoon in. Ja. Eigenlijk kan je deze kombucha heel lang laten staan. Als je hem goed hebt gemaakt en je hebt je verhoudingen van je suiker en je basis, je starter kombucha en je thee heb je gewoon goed gedaan. En je hebt schoongewerkt. Ook al zijn hem 2 maanden laten staan, dan zal je zien dat de SCOBY gewoon steeds groter wordt. En je kombucha wordt steeds zuurder. En vervolgens, als je na 2 maanden weer wil beginnen, kan je gewoon opnieuw beginnen. En je hebt elke keer, als je kombucha hebt gemaakt, heb je een nieuwe SCOBY. Want die oude die blijft ergens halverwege drijven. En op de bovenkant krijg je een nieuwe SCOBY. Dus je kan in theorie elke keer of je productie opschalen. Of je kan iemand blij maken met een SCOBY en wat starter liquid, zodat hij ook zijn eigen productie kan beginnen. En op een gegeven moment, als je dat vaker doet, dan heb je ook SCOBY over. Ja. Dus dan kun je hem tracteren. Ja, je kan het ook, het schijnt ook heel goed te zijn in de tuin als compost. Er zijn zelfs mensen die
drogen het om er leer van te maken voor kleding. Of er worden ook crèmetjes van gemaakt. Maar over het algemeen heb je op een gegeven moment gewoon te veel scoby, dus gooi je hem weg. Ja, en misschien nog even het bewaren kamertemperatuur en maakt zonlicht, maakt dat heel veel uit? Ja, het liefst niet in zonlicht. Okay. Nee, niet in direct zonlicht. Nee, maar je zei net boven. Ja, door niet donker te zijn. Niet per se donker. Nee, nee, want ook als er direct zonlicht opkomt, dan krijg je ook grote verschillen in temperatuur. Dat is het ook voornamelijk. Maar ergens, je hoeft hem niet in een donkere ruimte te bewaren. Nee. Dat kan gewoon op de kast ergens. Ja. Dan ga ik even kijken of er nog meer vragen zijn. En dan goed. Ik door. Ja, er was een vraag en volgens mij hebben we hem al een klein beetje behandeld over de scoby en het hergebruiken en hoe vaak kun je hergebruiken. Maar ja, dat is een goede vraag. Ja, nee, zeker. Kijk, in principe kan je de nieuwe scoby die zich bovenop vormt, die is meestal vrij wit en een beetje crèmekleurig. En de scoby die wat vaker gebruikt wordt, die wordt wat meer bruinachtig. Je kan een scoby heel vaak gebruiken. En op een gegeven moment, als je hem 10 of 15 keer gebruikt, dan kan je misschien merken dat de nieuwe scoby zich wat minder makkelijk vormt. Dus dat je, als je die scoby die je al 10 of 15 keer gebruikt hebt erin doet, en dan wacht je tot je nieuwe scoby zich bovenop vormt, dan gaat het wat moeilijker dan je misschien gewend bent. En dan is dat een teken dat je scoby wat minder actief wordt en moet je die oude scoby weggooien en de nieuwe gebruiken. En in principe is ook de nieuwe scoby, dus die bovenop komt, die is ook vaak, die werkt sowieso vaak heel goed. Dus daar kan je gewoon een beetje mee spelen. Ja, misschien wat leuk. Een vraag over een scoby hotel. Ja. Wat is het? Ja, dat is eigenlijk als je, we hebben deze net gemaakt. Laten we even een week vooruit spoelen, dan zijn we hier. En dan spoelen we nog even een week vooruit en dan zijn we hier. Dan heb je een flinke scoby over. Nu wil je weer opnieuw kombucha gaan maken. Dus wat je doet. Of weet je wat, misschien moet ik dat gewoon even laten zien. Iedereen heeft de scoby toegevoegd. Dus laten we gewoon door. Ik zou wel eventjes, dat is denk ik makkelijk. Ik laat wel even zien wat je doet. Als je dus geproefd hebt. En dat je hem lekker vindt. Dus je denkt, nou, dit is voor mij de juiste balans tussen zoet en zuur. En dat kan, als het heel warm is in de zomer, kan het bij wijze van spreken al 7 dagen zijn. En als het niet warm is in de winter, kan het ook na 3 weken zijn. Dus ga vooral gewoon op je smaak af. En over het algemeen is ook, hoe kleiner de pot is die je gebruikt, dus hoe minder je maakt, hoe sneller het gaat. Als je 1 liter maakt, is het vaak sneller klaar dan dat je 10 liter maakt. Nou, dan doen we even alsof deze al. Die heb ik geproefd en die is klaar. Wat ik dan doe, dan was ik mijn handen of ik pak een handschoentje. Als eerste pak je je scoby. In dit geval is hij nog een beetje dun, omdat hij nog maar een beetje staat. Dus die zal dan wat dikker zijn. Dus dit is je nieuwe scoby. Voorzichtig. En je oude scoby, die daar onder drijft. Die wil er niet uit. Die is wat groter. Hè? Daar ben ik mee begonnen, met de onderste. Dan heb ik hier 1 liter kombucha. Zeg dat ik mijn productie zou willen opschalen. Dus ik wil in totaal 2 liter kombucha gaan maken. Nou, dan heb ik dus, als we even die 10% aanhouden, heb ik 200 milliliter nodig om vervolgens 2 liter nieuwe kombucha te maken. Dan pak je altijd, je moet ook zorgen dat je hem niet te veel roert in het begin. Want je wil de kombucha van de bovenkant van je pot wil je gebruiken om weer je volgende kombucha te maken. Dus als eerste pak ik 200 milliliter hier vanaf. En dan heb ik dus voor mijn volgende productie eigenlijk 2 scobies. Waarvan je de eentje kan gebruiken. In dit geval zou je ze allebei dan gebruiken om 2 liter te maken. Want dan heb je 2 liter van scoby nodig. En 200 milliliter van de basis kombucha. Dus dan beginnen we eigenlijk weer waar we net zijn begonnen, met het maken, het koken van het water, het trekken van de thee. Dus daar kan je dan, en meestal doe je dat dus ook op het moment
dat je je kombucha oogst, zoals je dat noemt, dan maak je ook meteen je nieuwe kombucha. Nou, dus dat is al duidelijk, denk ik, hoop ik. Vervolgens hebben we hier kombucha over. Daar kunnen we ook smaken aan toe gaan voegen. Dat ga ik zo direct nog meer uitleggen. Wat je dan doet, is een fles pakken en een zeefje. En dan giet je de kombucha in een fles. En soms zie je dat helemaal op de bodem. In dit geval valt het wel mee, ook omdat deze pas 1 week oud is. Maar helemaal op de onderkant van de pot zit meestal wat, ja, wat gisten. Het is ook wat, je ziet wel dat het wat troebeler is. En je wil de gisten eigenlijk een beetje tegenwerken, dus dat gebruiken we niet. Nou ja, in dit geval hebben we er dus voor gekozen om allebei die scobies weer te gaan gebruiken voor de volgende productie. Als ik er nu voor had gekozen om weer een liter kombucha te maken, dan had ik dus 1 scoby over gehad. En dat is waar sommige mensen een scoby hotel maken. Dan hebben ze een aparte pot waar ze elke keer die scoby die ze over hebben indoen. Dus dat is ook gewoon hetzelfde soort pot. Met een beetje van die basis kombucha. Ook met een doek eroverheen. Op dezelfde plek als waar je andere kombucha staat. En dan kan je dus scobies sparen. Dus dan kan je op een gegeven moment heb je 10 scobies in een pot met kombucha vloeistof. Zodat als je misschien op een later moment wel weer meer wil gaan maken. Of op een later moment weg wil geven. Dan bewaar je ze. Dat is een scoby hotel. Klinkt goed. Ja. Moet ik eens even kijken of er nog meer vragen binnenkomen. Is goed. Ja. Er zijn een paar vragen binnen over het drijven van de scoby. Ik zat het bij jou ook. Sommige drijven en net toen je hem eruit wilde pakken, toen ging ik gelijk naar beneden. Ja. Is goed? Fout? Waar moet je op letten? Nee, prima. Ja, ze... Als het nou helemaal niet goed gaat met je kombucha, dus dat betekent eigenlijk de fermentatie slaat niet aan, dan zal zich geen nieuwe scoby vormen op de bovenkant. En zal misschien de scoby die je in de eerste instantie in hebt gedaan, zal naar de bodem zakken. Maar wat ook gewoon heel belangrijk is, als je kombucha maakt, je moet ook geduld hebben. Want misschien is het op een gegeven moment gemiddeld 17 graden in je huis en op een ander moment is het gemiddeld 26 graden in je huis. Dus het kan ook gewoon langer duren. Maar als er na 1 week of 2 weken nog steeds niet de scoby op de bovenkant gevormd is. En je scoby die je erin hebt gedaan, die is op de bodem gezakt. Dan leeft hij niet. Dan moet je alles weggooien. En met een nieuwe scoby en met een nieuwe vloeistof opnieuw beginnen. Ja. Ja, het scoby hotel heeft wat vragen losgekregen. Ja. Hoe werkt het precies? Moet je de vloeistof gaan op een gegeven moment vervangen? Wat moet je eraan toevoegen om het tot in leven te houden? Ja, goede vraag. Je gooit sowieso wat van de... dus je oogst je kombucha. Nou, dan gooi je sowieso samen met de scoby... gooi je ook altijd wat van de kombucha die klaar is erbij. In principe, als je daar zorgt dat alle scobies erin zitten... gewoon onderstaan in de kombucha, dus gewoon net onderstaan in de kombucha... dan gaat het goed. En ook in je scoby hotel, met al je verschillende scobies en je kombucha vloeistof, zal ook weer bovenop een nieuwe scoby vormen. Als je nou daar heel lang niks mee gaat doen, dus dat je zegt, nou, ik heb een heel mooi scoby hotel en ik ga 3 maanden daar niks mee doen, dan kan je daar, is het misschien verstandig om daar ook een beetje verse kombucha bij te doen. Dus eigenlijk wat we net gemaakt hebben, dus de thee met de suiker en de startervloeistof. Hè? Dus gewoon in dezelfde verhoudingen. En als je scoby hotel een beetje weinig vloeistof hebt, dat je gewoon dit erbij gooit totdat alles weer onder staat. Nou ja, dan... Volgens mij hebben we de scoby-vragen voor nu gehad. Okay. Als je nog vragen hebt, blijf ze stellen. Dan op het einde hebben we nog heel vragen rondje. Dus dan zullen ze behandelen. Ja. Volgens mij gaan we nu naar deel smaak.
Ja, is goed. En ja. Daar zijn jullie heel goed in. Ja. Dus ik ben heel benieuwd wat we kunnen gaan maken. Ja, nee, dat is wel iets, ik zei het in het begin al een beetje, dat is wel hetgeen waar wij ons mee onderscheiden. Ik heb zelf altijd in de keuken gewerkt. Ik maak ook gedroogde worsten in Amsterdam, waar ik ook verantwoordelijk ben voor de smaakcombinaties. Dus voor ons toen we hiermee begonnen was, de uitdaging zat er heel erg in. Hoe kan je kombucha maken waarbij je ook verschillende ingrediënten gebruikt. En niet alleen maar kombucha met gember of kombucha met citroen, wat ook heel lekker is. Maar dat je daar eigenlijk gewoon verschillende elementen aan toevoegt. En dat zie je ook in de winkel. Je hebt in de winkel, hier hebben we wat uitgestald. Je hebt heel veel verschillende biologische kombucha merken. Dus je hebt bijvoorbeeld Captain, je hebt Lowbros, je hebt Karma, je hebt Jugen. En wij zijn van Butcha Kombucha. En wij zien er echt de uitdaging in om eigenlijk als chefs kombucha zo spannend mogelijk te maken. En niet alleen maar het zuur en het zoete, wat je sowieso in de kombucha terugvindt als je die gewoon naturel maakt. Maar ook met heel verschillende soorten fruit en groenten en kruiden en pittige ingrediënten, mooie smaakcombinaties te maken. Dus dat is waar wij enthousiast van worden. En wat mij betreft is dat ook hetgene waar je, als je thuis kombucha maakt, het meeste plezier uit kan halen. Dus we hebben hier, zoals jullie zien, zitten we in een soort van tropische fruittuin hier vandaag. Dus we hebben enorm veel ingrediënten verzameld om jullie een beetje te inspireren. Zal ik daar gewoon een beetje doorheen lopen? Ja, misschien interessant om vanuit jullie eigen smaken te laten zien hoe je de combinaties maakt. Ja. En ik denk ook voor de mensen thuis, als je op dit moment al een beetje voor jezelf aan het nadenken bent welke smaak je wil gaan maken en je hebt er vragen over, Jiri kan als geen ander, kan je daarbij helpen en wat inspiratie geven of wat mooie combinaties. Dus stel ze vooral in de Q&A. Ja. Gaan we die behandelen. Maar volgens mij interessant om even naar jullie smaken te kijken. Ja. Ik was voordat alles dicht was, de horeca, was ik aan het eten. Het was eigenlijk heel verrast dat ik bij Wilson, heel verrast dat ik een kombucha als eerste drankje kreeg. Ja. Volgens mij zit daar jullie zijn goed in smaken van kombucha pairen samen met eten. Zeker, ja. Dus ik denk, vertel vooral wat jullie, wat voor smaak jullie maken. Ja, dat heb ik samen met Joris een hele kombucha gemaakt. Joris Beidendijk met duindoornbes en Douglas spar en timoetpeper. Nou ja, dat waarschijnlijk denk ik nu 90% van de mensen thuis babbelen. Nou ja, dat geeft wel een beetje weer dat je alle kanten op kan. En met onze, met de smaken die wij in de winkel verkopen, hebben we een beetje de balans gezocht tussen spannend, maar het moet ook wel gewoon een doorslessend, verfrissend drankje blijven. Ja. Dus we vergelijken dat een beetje met een pils. Hartstikke lekker als je gewoon een vaasje wil drinken. Maar soms heb je ook zin in een speciaal biertje met wat meer aandacht en een ander smaakpalet gemaakt is. En ja, dat is ook de kombucha die wij graag willen zijn. Dus we hebben bijvoorbeeld een gember kombucha met kaffir lime. Waar we ook wat Szechuan peper aan toevoegen. Op basis van jasmijnthee. Gember werkt sowieso heel goed met kombucha. Dat is, ik geloof dat 60% van alle kombucha zit gember in. Dat is gewoon een happy marriage. Dan hebben we een... Ik denk dat het misschien even goed om uit te leggen de twee andere smaakmakers erin. Kaffir en Szechuan peper. Ja. Wat is het precies? Ja, goede vraag. Ja, we hebben lime leaf. Dat komt van de limoenboom. Dat is een heel aromatisch blaadje. Wat een soort van een hele aromatische citrus smaak geeft. Szechuan peper. Wordt veel in de Chinese keuken gebruikt. Dat is een schilletje van een dopje van een boom. En dat geeft ook eigenlijk ook een heel erg een citrus smaak. En ook als je het in je mond doet, dan verdooft het een beetje. Het is heel raar om eerst te proeven dat je hele mond raakt een soort van nam van. Ja. Er zit heel veel smaak in. Ja, zeker. Ja. Ja, het is geen peper. Nee, het is ook even gelijk uitzetten. Het is niet pittig, nee. Nee. Nee, dit is een hele vreemde gevoel geeft in je mond. En zo zijn we gewoon, we hebben andere smaak met hop en grapefruit. Nou, lekker bitter en fruitig van de grapefruit.
waar we dan als ondertoon wat hibiscus en eik toevoegen. Dus eigenlijk stukjes hout, om een beetje die, ja, die gelaagdheid te krijgen. En weer een andere smaak is bloedsinaasappel met bergamo. Nou, het seizoen begint net van de bloedsinaasappel. Dus het moet nog iets kouder worden voordat hij echt heel mooi rood kleurt. Ja, en bergamo, dat is een van mijn favoriete ja, grondstoffen. Dat is een hele aromatische citrusvrucht. Wat ook wel veel in parfums en cosmetica gebruikt wordt. Omdat het zo fantastisch ruikt. Dus dat doen we in de bloedsinaasappel met bergamo, waar we ook weer wat rode peper in doen. Nou, om jullie een beetje een beeld te geven van wat er allemaal kan. Ja, hoe pittig kan het worden? Je kan het heel, heel pittig maken, ja, zeker. Ja, je hebt, kijk, je kan het, de extra smaken die je gaat toevoegen, kan je denk ik in een paar categorieën indelen. Je hebt fruit, je hebt ja, droge kruiden, zoals hier bijvoorbeeld hibiscus, verfijnen, Szechuanpeper, rozenblaadjes, dus een beetje de meer de specerijen, gedroogde kruiden. En je hebt ook groenten die je kan toevoegen. Ik heb vanmiddag toevallig alvast wat gemaakt. Dit is een soort van Bloody Mary kombucha. Er zit biet in, tomatensap, mierikswortel en een beetje limoensap. Ja, je kan ook best wel een beetje de hartige kant op gaan. Dit heb ik vanmiddag ook gemaakt met gember, rode peper en... hoe heet het ook? Kom even niet op. Granaatappel. En dit Szechuanpeper met rozemarijn en sinaasappel. Ja, dus je kan echt alle kanten op en dan kan je ook weer per ingrediënt kan je kiezen hoe je het laat meetrekken. Dus het gaat allemaal om de kombucha die je geoogst hebt. Welke smaakmakers ga je erin doen? En als je bijvoorbeeld een bloedsinaasappel neemt, dan kan je al drie keuzes maken. Je kan het in stukjes snijden en het erin doen. Je kan alleen het schilletje erin doen. Of je kan het sap kan je erin doen. Ja, en zo zijn de combinaties eigenlijk eindeloos die je kan maken. En nou, wat je dan doet als je het toevoegt, is dat je je kombucha in een meestal een glazen fles met een beugel, die je goed dicht kan doen. Dat zou ik altijd aanraden. En dan doe je voor ongeveer driekwart van de fles vul je met kombucha, die we dus net geoogst hebben. Nou, dan ga je een smaakmaker toevoegen. Zullen we nu gewoon ook wat doen? Ja, wat een hele leuke vraag. En de feestdag kwam eraan. Ja. En het was een vraag, kunnen we iets gaan maken richting een champagne? Richting een champagne? Wauw. Dus, dit is geen makkelijke vraag. Maar ik denk, kan dat? Kunnen we in de buurt komen van een, sowieso de champagne, maar ik denk ook vooral het moment. Ja. Dat je graag iets wil voor de feestdagen waar geen alcohol in zit. Ja. Maar wel die beleving, want champagne, het frisse, maar ook juist het pruisen, dat is heel lekker. Ja, zeker. Ja, kijk, als ik uiteindelijk champagne is, zijn druiven. Niet meer dan dat. Dus je kan druiven gebruiken. En die kan je of eerst juicen, dus met een juicer of even een keukenmachine. Of je zou ze ook in stukjes kunnen snijden. En die kan je dan meetrekken in je kombucha. En dan gaat die dus ook prik ontwikkelen. En dan heb je een soort van champagne. Dus dat maar, dat kan zeker. Dat zou heel puur zijn. En dan kan je natuurlijk nog kijken, wat voor druif gebruik ik. En welke smaak geeft dat met zich mee. Maar je kan natuurlijk nog, ook nog veel, veel gekker gaan met meer verschillende soorten smaken. Zullen we misschien denken aan iets voor de feestdagen? Zeker. Iets feestelijks om mee te beginnen? Ja, ja. Ja, we hebben... Zal ik ook een beetje opnoemen wat we allemaal hebben liggen? Zal ik een paar ingrediënten eruit halen? Ja. Om een beetje een beeld... Ik denk, volgens mij is het zo, ik zie heel veel verschillende soorten citrus. Ja. En ik zie ook een hele bijzondere, mooie hengelboerda ertussen liggen. Ja, volgens mij is het precies. Leuk om daar even een scala aan smaken bij uit te lichten. Ja, leuk. Ja, we hebben hier dus deze camera, denk ik. Wat kumquats. Heel soort van beetje mandarijnachtig, maar dan nog veel aromatischer. Gisteren zijn we naar de Noordermarkt gegaan in Amsterdam, biologische markt.
En ja, dat heb je hier allemaal liggen. In Albert Heijn heb je natuurlijk ook biologische producten. Maar als je echt mooie spullen wil, dan ga dan even naar een goede markt. Ja, misschien, dat is best wel een goed punt wat je nu benoemt. Dat bij het maken van kombucha probeer je zoveel mogelijk biologische producten te gebruiken. Ja. Volgens mij het belangrijkste daar is dat er geen chemische bestrijdingsmiddelen gebruikt zijn bij het biologische teelt. En je gooit alles erin. Dus het is super belangrijk wat je erin gooit, dat goed voor met smaak zijn. Misschien fijn om vanuit je eigen perspectief te vertellen van waarom jullie hebben gekozen om biologisch kombucha te maken. Ja, zeker. Ja, voor ons is het eigenlijk was een no-brainer om het biologisch te doen. Want we proberen in alles wat we doen, van toen we vroeger in de keuken werkten, we hebben ook betrokken geweest bij de slow food beweging in Nederland. En met de worsten die we maken, proberen we alles zo lekker mogelijk te maken, maar ook zo goed mogelijk voor de natuur en voor het milieu en voor de dieren. Als je dan kan kiezen tussen biologische of niet-biologische producten, dan is wat ons betreft de keuze snel gemaakt. Omdat het vaak ook nog een betere smaak heeft. Gewoon het juiste is om te doen. En daarnaast werk je met gisten en bacteriën, wat ik eerder al even aankaartte. En die kunnen gewoon minder lekker fermenteren als er ook pesticiden in het proces zitten. Dus dat er op de suiker of op de thee pesticiden zitten. En dat geldt ook eigenlijk ook in je tweede fermentatie voor de ingrediënten die je gebruikt. Ook omdat je vaak juist wel een beetje gebruik wil maken van de wilde gisten die op de groenten of fruit of kruiden aanwezig zijn. Zodat je ook weer dat je meer prik kan ontwikkelen in je tweede fermentatie. Dus eigenlijk allemaal hele logische redenen om alles biologisch te doen. Ja, ja zeker. Nou, mooi. Volgens mij waren we door een leuke scala. Ja, precies. Ja, dus de kumquats, de hand of Buddha. Een heel, daar ligt nog een mooier. Ja, het lijkt me een soort van monster. Maar echt een fantastische citrusvrucht. Een beetje bittere citroen. Nou, hartstikke lekker. Natuurlijk bloedsinaasappel, mandarijn, limoen, gewone sinaasappel. Hier liggen ook nog twee soorten grapefruits. Wat gewoon heel erg fijn is aan citrusvruchten, en dat is ook waarom wij in onze standaard smaken bijna overal citrusvruchten in hebben, is dat de etherische olie die in de schil zitten, die geven heel veel smaak. En die smaak blijft ook heel lang behouden. Als je bijvoorbeeld een aardbei in de kombucha doet, dan is het heel moeilijk om echt een aardbeiensmaak te krijgen. Maar als je drie schilletjes van een grapefruit erin doet, dan proef je meteen grapefruit. En ook na een maand of na twee maanden smaakt nog steeds een grapefruit. Dus citrusvrucht, en dan zeker ook vergeet de schil niet. Dus ik zou eigenlijk, het is zonde als je alleen het sap gebruikt. Dus doe of hele stukjes erin, of schil de citrusvruchten en ga vervolgens het sap eruit persen. Maar dat is gewoon de basis van veel smaken is citrus wat ons betreft. Nou, verder kan je natuurlijk alle soorten fruit gebruiken die je maar kan vinden. Beetje pittig vinden we ook lekker. Dus we hebben hier wat rode peper, mierikswortel, familie van de wasabi voor degenen die het niet kennen. Szechuan peper die ik net al even liet zien. Dat is ook gewoon een leuk element om toe te voegen aan je browser. En je kan dus ook een beetje de hartige hoek op. Wat hebben we liggen? We hebben hier wat biet. We hebben een mooie tomaat hebben we hier liggen. Komkommer kan je gebruiken. Ja, ik zie ook nog een venkel. Venkel is ook heel lekker. Ja, hartstikke lekker venkel erin. En ook kruiden. Zoals laurier. Rozemarijn kan je gebruiken, munt, salie. En op een gegeven moment, hoe het bij mij thuis werkt, is dat je proeft je kombucha. Dan denk je, nou is die lekker. En meestal kijk ik dan gewoon wat ik in huis heb. En dat zorgt er ook voor dat je elke keer weer andere spannende smaakcombinaties maakt. En je zal er ook wel achter komen dat bepaalde smaken, bepaalde producten heel veel smaak afgeven. Bijvoorbeeld een als je een kruidnagel gebruikt of kaneel, heb je maar een heel klein beetje nodig voordat je die smaak al hebt. En je wil ook niet dat het te veel overheerst. Terwijl als je aardbeien wil gebruiken, dan moet je echt
een derde van die fles vol proppen met aardbeien, anders haal je het niet eruit. Ja, misschien dat is een vraag die ik net ook voorbij zag komen. Hoeveel voeg je toe? En ook misschien wel een interessante vraag. Kun je gedroogd fruit of ingevroren fruit, kun je dat ook gebruiken? Ja, eigenlijk kan je alles gebruiken. Ja. Dus dat is heel, heel makkelijk. En het is gewoon, ja, je moet het gewoon gaan proberen. En dan kom je er vanzelf achter wat de verhoudingen zijn. En welke combinaties goed werken. En dat doe je dus door deze fles te vullen. Dus je kan bijvoorbeeld... Zullen we er gewoon één maken? Ja, precies. Dat is misschien een goed idee. Het lijkt mij wel leuk om iets met kumquats te doen. Misschien met een beetje rode peper. Heb jij nog een leuk ingrediënt wat je goed vindt passen daarbij? Ik zie ook wel wat kruiden. Ik zie rozemarijn liggen, basilicum. Ja? Tijm ligt er ook nog bij. Ja? Volgens mij qua aardacetonen. Zullen we tijm doen? Ja. Kumquats met rode peper en tijm. Lijkt me hartstikke goed. Nou, die kumquats zou ik in dit geval zeggen snij hem in stukjes. Wat wel een handige tip is. Je doet het in de fles. En over het algemeen is in de fles wat makkelijker dan uit de fles. Dat is precies een vraag die net langskomt. Hoe krijg je het er dan allemaal uit? Ja, nou je hebt ook wel beugelflessen met grotere ingangen. Maar ja, snij het in een dusdanig formaat dat het erin en eruit past. En ik zie ook, je maakt het niet uit, ik zie pietjes erbij ingaan. Daar hoef je niet op te letten, dat mag. Ja, en het is juist ook die bittere tonen. Dus bittere tonen krijg je vaak door de schil van de citrus. Of natuurlijk ook door de thee die in de kombucha zit. Dat geeft ook, bitter geeft ook diepgang. Dus het verschil met iets wat bitter is of niet bitter is. Is dat je het over het algemeen wat langzamer gaat drinken. Ja. En omdat je het wat langzamer drinkt, beleef je het ook anders. Dus wij proberen altijd heel erg de bittere tonen erin te doen. Met hop is bijvoorbeeld ook heel lekker. Zo, nou, kumquats. Zitten, wat was het? 3, 4 kumquats erin? Drie stuks. Nou, die ga je ruiken. Nu ook helemaal, die ga je denk ik wel proeven zo direct. Dit zijn wel allemaal vrij intense ingrediënten. Dus ik denk niet dat we bang hoeven te zijn dat het niet eruit komt. tijm zou ik in dit geval zeggen, doe 2 takjes erin. Het is ook biologisch, dus hoef het niet te wassen. En zou je bijvoorbeeld ook bij de tijm die erin zit, zou je halverwege kunnen denken, ik haal het weer eruit? Of is dat... Ja, dat is wel lastig. Staan laten en niet meer aankomen. Dus hetgeen wat erin gaat, daar ga je mee doen. Ja, kijk, wat je ook kan doen, is, dit is nu een beugelfles. Maar je kan ook zeggen, je zit geen deksel op, maar kijk, hier zitten nu rozenblaadjes in. Maar je kan het ook in zo'n formaat doen. Zolang het maar gewoon goed afsluit en het van glas is. Dus je kan wel zeggen, ik doe hier kombucha in en dan deze ingrediënt eruit. En dan zou je wel halverwege eruit kunnen halen. Maar dan zou ik zeggen, doe er dan wat minder in. Dan, natuurlijk, maar in het begin is het te proberen. Ja, zeker. Nou ja, rode peper. Ik vind het lekker als het echt wel een beetje pittig is. Dus ik laat ook de zaadjes erin zitten. Zou ik in dit geval zeggen, dit doen we erin. 4 stukjes. Nou, dan zijn we er al. Kevin, denk je, we moeten er nog meer in? Kumquats. Jij bent de chef. Ja, ik denk dat dit wel lekker is hoor. Ja. Kumquats. Rooi peper en tijm. Of nog een kleintje venkel. Een beetje van het venkelblaadje groen. Ja. Dat is lekker. Ja. Een beetje een ijsmaakje mee. Zo, nou, dat gaat ook op veel smaak af. Hoe lang gaan we laten staan? Ja. En het mooie van de kombucha is ook dat er prikking komt. Zeker. Hoe werkt dat? Ja. Ja, dat is ook een heel erg een kwestie van experimenteren. Belangrijk om een fles te hebben die goed dicht kan. Dus soms heb je ook dat die rubbertjes een beetje oud zijn. Dat moet je niet hebben, want dan sluit je niet goed. En dan ga je geen koolzuur opbouwen. Dan moet het goed dicht zitten. En hij is ongeveer, ik weet niet of jullie kunnen zien, maar hij is ongeveer voor 3/4 gevuld. Doe het niet voller dan dat. Dan, wat er nu gaat gebeuren is eigenlijk... De ingrediënten die we weer hebben toegevoegd, die hebben van zichzelf ook nog wat gist.
op de buitenkant. En die bevatten ook suikers, afhankelijk van wat je erin doet natuurlijk. Als je een sinaasappel erin knijpt, heb je weer meer suikers dan dat je een blaadje tijm erin doet. Maar in dit geval zit in de kumquats zit suiker. Dus er zijn nieuwe suikers komen bij de gisten en de bacteriën in de kombucha. En wat er dan gaat gebeuren, is gaat hij eigenlijk weer opnieuw fermenteren. En door die fermentatie gaat zich koolzuur opbouwen. Maar omdat hij nu dicht zit, in vergelijking met hoe we de eerste fermentatie doen, kan het koolzuur nergens heen. Dus hij komt onder druk te staan. En dat koolzuur gaat uiteindelijk in het drankje zitten, omdat het nergens naartoe kan. En daardoor krijg je prik. Nou, als je een kombucha hebt die je wat vroeg geoogst hebt. Dus we hadden die kombucha gemaakt en je proeft hem na 7 dagen. En je denkt, nou, nu is hij goed, want hij is nog een beetje zoetig en nog niet heel zuur. Hoe meer suiker er nog in je kombucha zit, hoe makkelijker dit proces van de tweede fermentatie op gang komt. Hoe meer koolzuur er zich gaat ontwikkelen. En, wat ik net al zei, hoe meer suiker je nu toevoegt, ook weer hoe makkelijker de koolzuur zich gaat ontwikkelen. En temperatuur speelt een belangrijke rol. Hoe warmer het is, hoe meer koolzuur. Dus deze fles zet je op dezelfde plek als waar je andere kombucha gewoon hebt staan, dus buiten de koelkast, op een plek niet in direct zonlicht, lekker warm, en dan wacht je. In de eerste 48 uur gebeurt er meestal, zal ik nog niet te veel druk opbouwen. Wat ik zou adviseren, na 2 dagen, even voorzichtig, klein beetje de beugel open, en dan voel je vanzelf of er druk achter zit. Want dan hoor je... En je voelt het ook gewoon. En als hij echt heel veel druk heeft, dan zal het ook eruit spuiten. Dus dat is iets waar je een beetje gevoel mee moet krijgen. En zorg dat je, zeker in het begin, echt op een gegeven moment dagelijks gaat kijken, oké, heeft hij al genoeg druk? En als je het idee hebt dat de kombucha echt eruit wil, dan betekent dat er veel koolzuur in de fles zit. En dan doe je de fles in de koelkast. En doordat het dan de temperatuur naar beneden gaat, gaan eigenlijk de gisten en de bacteriën die gaan slapen, dan komt het in een soort van pauzestand terecht. En dat kan je doen door de ingrediënten erin te laten. Dan zal de smaak wel nog wat sterker worden. Als je zegt van, nou, ik vind het nu precies lekker, hoeveel kumquat smaak die op dit moment heeft, ik wil niet dat het nog meer wordt. Dan kan je ook zeggen, nou, als je genoeg druk heeft, dan giet je hem door een zeefje over in een andere fles met het koolzuur, zet je die in de koelkast. Dus het is echt een spelletje tussen hoe zoet is je kombucha nog, wat voeg je toe, hoeveel suiker zit daarin, hoeveel gisten zit daarin en wat is de temperatuur en hoe lang laat je hem staan. En over het algemeen kan je rekening houden met dat, als het gewoon lekker op een warme temperatuur bewaart, dat hij tussen de 2 en 5 dagen nodig heeft om genoeg druk te ontwikkelen. Houd er ook rekening mee dat hij weer gaat fermenteren, dat hij nog wat zuurder wordt en wat minder zoet. Dus als je je kombucha oogst, mag hij nog best wel ietsje zoeter zijn dan dat je misschien lekker vindt, omdat hij tijdens die tweede fermentatie ook weer wat minder zoet wordt. En er zijn ook zelfs mensen die doen bij de tweede fermentatie een klein beetje honing of een heel klein beetje suiker erbij, om er dus zeker van te zijn dat het koolzuur goed op gang komt. Maar in principe is dat niet nodig. Je zei net al kort, als die klaar is, gaat er de koelkast in. Ja. Hoe lang kan ik hem bewaren? Ja, lang. Zeker een maand. Maar drink er vooral gewoon op. Ja, drink er vooral gewoon op. Maar, en ja, dat is misschien voor de mensen nu nog een beetje spannend en eng. Maar uiteindelijk, ja, vertrouw op je zintuigen, ruik eraan, proef het en... Maar dus je zegt ook van na 48 uur maak hem open en kijk wat je doet. Maar mag ik je ook zeggen, proef hem gelijk en zeker, kijk gewoon voor jezelf wat dat is. Ja, in principe wat ik net nog niet gezegd heb, hoe je eigenlijk ervoor zorgt dat je kombucha veilig is, is doordat je die 10 of liever nog 15% van je oude kombucha erbij doet. Waardoor je er eigenlijk voor zorgt dat de zuurte waarde onder de 4,2 pH is. Nou, dat zeggen mensen misschien niet zoveel, maar doordat het een bepaald, doordat het zuur is, wordt het eigenlijk geconserveerd en kunnen er ook geen kwade bacteriën meer opgroeien.
Wat een enkel keertje kan gebeuren, maar dat heeft er dan waarschijnlijk mee te maken dat je of het receptuur niet goed hebt toegepast, of dat je ergens toch een soort van kruisbesmetting hebt gehad, is dat er schimmel op de bovenkant van de scoby ontstaat. Dat kan groen zijn, dat kan kunnen stipjes hebben. Dus dan heb ik het niet over die slierten die eventueel aan de onderkant van de scoby kunnen hangen, maar echt bovenop je scoby. Als je dat ziet, dan moet je alles weggooien en helemaal opnieuw beginnen met een nieuwe scoby. Maar als je gewoon schoon werkt, dan gebeurt dat zelden. Dat is mij nog nooit gebeurd. Ik zag net nog wel een leuke vraag binnenkomen over siropen toevoegen. Ja. En dat is ook iets heel leuks om zelf te maken voor je bloesem. Zou je dat kunnen toevoegen in een kombucha? Zeker, ja. Ja, hartstikke lekker. Ja. Ja, een beetje oppassen met suikergehalte. Ja, dus dan weet je, als ik een klein beetje doe, dan duurt het wat langer voordat die druk opbouwt. En als ik heel veel erin doe, dan gaat die meer druk opbouwen. Ja. En dan moet je oppassen. Ja, ja, dus let wel op. Zet hem niet ergens, doe er niet heel veel sap in of suiker en vergeet hem een week. Ik ga niet op vakantie. En ook voor de zekerheid, als je hem openmaakt, ga niet met je gezicht erboven hangen. Dus doe wel altijd even... In de wasbak. Doe altijd even in de wasbak. Even echt voorzichtig. En daarom ook altijd een beugel. Een soort flesbruisend water. Ja. Die je na boodschappen doen openmaakt thuis. Precies. Altijd oppassen. Ja. Zullen we nog een smaakcombinatie maken? Ja, zeker. De mensen leuk. En stel ook vooral je vraag als je... Wat smaakcombinaties wil, jullie kan je daar heel goed bij helpen. Ja, misschien is er wel, kijk, ik heb net al een beetje gezegd wat we allemaal hebben liggen. Ze hebben, ik weet niet wat, of mensen het allemaal kunnen zien, maar misschien is er ook wel iemand die nog een soort van richting heeft, of een idee, of iets wat even kijken of iets of een beetje op gang kan helpen. Ja. Ja, het zijn een paar leuke vragen. Kaneel is een ingrediënt wat vaker terugkomt. Ik hou zelf niet zo heel erg van kaneel en kombucha, dus dat gaan we niet doen. Zou je het kunnen gebruiken? Zeker. Wat zijn smaakcombinaties die met kaneel lekker zijn? Het is... Moeten we iemand anders gaan vragen? Ik hoor het net. Het wordt gewoon heel snel overheersend. Maar kijk, dit is de kerst komt eraan. Ik denk dat de vraag daar vaak terugkomt van kaneel, dus je wel gelijk denken aan de kerst. Ik heb wel een leuk tip dat betreft. Als je nou lekker stoofpeertjes maakt, dan doe je een beetje kaneel in en een beetje sterrenijs en een blaadje laurier. En dan doe je dat sap wat je over hebt van de stoofpeertjes, dat doe je als tweede fermentatie bij je kombucha. Dan heb je een enorme kerstige kombucha. Nee, maar kaneel kan je natuurlijk wel gebruiken. Het is... Het kan heel lekker zijn om het met pittige dingen te combineren. Dus met rode peper. En ik weet, toen ik kind was, had ik wel eens fireballen. Ik weet niet of dat nog steeds gegeten wordt. Maar dat waren van die hele kanelige, ronde, kauwgomballen. Enorm pittig. Dat is heel lekker. Maar het wordt snel een beetje speculaaskruidenachtig. Dus zeker met kruidnagel en kaneel en foelie en dat soort kruiden. En dat voor mij is dat, verzadigt dat heel snel. Maar ja, je kan het zeker goed gebruiken. Nou, er komen heel veel leuke vragen binnen. Heel veel, volgens mij is het leuk dat we een hartige gaan maken. Ja. Ik denk dat ook iets is wat je niet heel veel in de winkels kan krijgen. En ook heel veel vragen over basilicum, koriander. Ja. Nou, is koriander een ja en een nee kamp heb je daar heel erg in. Maar ja. Wat zou je daarmee kunnen maken? Ik zal zeggen... Prullenbak, anders dan zeggen. Lekker. Ja, zeker. Nou, je kan... volgens mij... Ik heb zelf nog iets met koriander gedaan, maar het kan zeker. Daar kun je ook twee versies van gebruiken. Je zou het vers kunnen gebruiken, maar zou je ook kunnen zeggen... gebruik de kruiden, zeg maar, de droge zaadjes. Ja, de korianderzaadjes, ja, zeker. Ja, dat wordt ook veel in bier, wordt korianderzaad ook gebruikt als ingrediënt. Dat kan zeker. En de verse koriander zou ik toch wat meer aan de hartig denken. Dus bijvoorbeeld met komkommer of... Nou, bij wijze van spreken, als je... Kijk, je kan echt alle kanten op. Dus als je zelf een juicer hebt thuis, wat je zelf lekker vindt om in een sapje te maken, of het nou met groente of met fruit is, dat kan ook allemaal in die kombucha. Dus je kan ook koriander met
munt en komkommer en fenkel en biet lekker juicen en erin gooien. Dan heb je hartstikke leuke, hartige smaak. Maar iets hartigs met wat we hier hebben staan. Lijkt me leuk. Even kijken hoor. Ik zie tomaat hebben we nog. We hebben tomaat. Zullen we... Dat is misschien wel... Er zit, ligt er ook niet voor de hartige, maar er zit een kweepeer tussen. Volgens mij is het zo interessant om ook even de kweepeer toe te lichten. Ja. Ik vind zelf dat een kweepeer, die krijgt pas echt zijn smaak als hij gekookt is. Daarom. Dus dan zou ik hem eerst... Wel, het is sowieso leuk om het over te vertellen. Ja. Voor de mensen die het niet kennen. Hartstikke lekker. Hele harde peer, dus die moet je echt koken, stoven voor heel lange tijd voordat hij een beetje zacht wordt. Er wordt klassiek ook in Spanje en Italië heel veel een soort van gelei van gemaakt met lekkers bij de kaas. Maar als je dit kookt, eigenlijk net als met die stoofpeertjes, en het vervolgens erin doet, hartstikke lekker. Ja, dat is fantastisch. Maar misschien het lijkt me ook wel leuk om wat iets met laurier te doen. Moeten we dan misschien laurier, tomaat, een beetje mierikswortel. En dan even kijken. Wat limoen voor de frisheid. Ja, een mooie combinatie. Dat klinkt wel goed, toch? Missen we dan nog iets? Klein beetje Szechuanpeper. Ja. Laten we gewoon gek doen. Even kijken, een zeefje. De trechter. Kijk, beginnen we even met de tomaat. Die zou je thuis heel goed kunnen juicen in de juicer of eventjes met de staafmixer er doorheen. Dat heb ik nu niet, dus ik doe nu even de knijp hem gewoon even uit zo. Ja, volgens mij ook heel afhankelijk van welke, dit is een grote Franse corn de bœuf, daar zit veel meer vocht en vruchtvlees zit daarin. Wat zou je advies zijn? Zolang het maar veel smaak heeft. Okay. Ja. Dit bewaren we voor wat anders. Toch even zo. Ja. Nou, dan de limoensap erbij. En dan tegenstelling tot net, nu gebruik je alleen het sap. Ja. Ik zou ook nog, wat je ook kan doen, is dat je nu dit erin doet. En dat we dit dan gewoon even in kleine stukjes snijden. Dat we dat dan nog ook erbij gooien. Niet te veel, want het limoenschilletje kan ook wel snel overheersend worden. Ja. Mierikswortel is denk ik het makkelijkste om zijn smaak vrij te geven om het even te raspen. Maar je zou het ook in stukjes kunnen snijden of wel kunnen juicen samen met je tomaat. Ik vind het fantastisch, zeker met tomaat. Het heeft echt een beetje wasabi gevoel. Nou, kijken hoe we het heen krijgen. Wees gewoon niet bang om ook dingen te proberen. En je gaat vast ook een aantal dingen maken die niet zo lekker zijn. Geef je die gewoon aan je buren. Als ik het vergelijk met jullie proces voor nieuwe smaken. Hoe vaak gaat het goed en denk je, dit is een winnaar. En hoe vaak denk je, dat gaan we nog een keer doen? Nou, kijk, op een gegeven moment heb je wel een soort van basis. Dat je weet wat werkt. Het is net als met koken. Als je op een gegeven moment... de basiscombinaties en bereidingswijzes weet, dan wordt de kans ook steeds kleiner dat je iets doet wat helemaal niet werkt. Ja. In mijn hoofd heb ik gewoon al bepaalde verbindingen. Ik denk van, oh ja, passievrucht, dat is lekker met rode peper, of tomaat is lekker met mierikswortel. En over het algemeen, waar het snel fout kan gaan, is met hele sterke smaakmakers, zoals gedroogde kruiden. Dus, kruidnagel, kaneel. Heel goed fout aan de kaneel. Dus probeer dat, doe daar wel voorzichtig mee, want dat geeft gewoon veel smaak af. Ook laurier. Dat is ook enorm aromatisch. Ik denk 2 à 3 blaadjes. Ik denk toch 2 blaadjes doen. Dat het wel voldoende gaat zijn. Schilletjes limoen erbij. Zo. Tomaat, mierikswortel, limoen, laurier. Hier zou je zelfs ook nog een heel klein beetje zout bij kunnen doen. Zeker als je hartige smaken maakt, of zelfs ook met zoete smaken,
Soms is het toevoegen van echt een paar of één klein snufje zout, dan kan het weer een extra dimensie meegeven. Ik kreeg net een vraag binnen. Wat kan niet? Goeie vraag. Want bijvoorbeeld is er fruit of iets wat de chemische reactie kan tegengaan? Ja. Of... Nou, je hebt bepaalde ingrediënten. Die hebben heel veel gist. Bijvoorbeeld ananas, maar ook mango, watermeloen. Dat is gewoon heel actief. Dus als je dat erbij doet, dan kan die snel heel veel prik gaan ontwikkelen. Ja. Dus dan wel eens voorbij gekomen bij Luke Martin, die ook kombucha's maken, die heel veel fruit erin. Ja. Daar zie je echt dat als je een fles openmaakt, dat het echt richting het plafond gaat. Ja, zeker. Dus daar moet je heel erg oppassen. Ja, in principe... Kijk, als het van de zomer een keertje 30 graden is, dan kan je nog wel eens verrast zijn met hoe snel het gaat. Maar misschien moet je ook gewoon na de eerste dag al even kijken, oké, heeft hij al druk? En als je dat gewoon vaak genoeg controleert, dan krijg je er op een gegeven moment wel gevoel bij. Ja. Maar in principe, nou ja, ik zou niet met bederf, uiteraard wel met plantaardige dingen. Dus ik zou niet met zuivel of met vlees of vis, maar ik neem aan dat ook voor zich spreekt, maar... In principe, als je met planten in de weer gaat of kruiden, dan zou ik eigenlijk niet kunnen bedenken wat niet kan. Nee. En ik zie bijvoorbeeld bij de kombucha die je hebt gemaakt met de citroen en rozemarijn in de Szechuan, daar steekt nog een beetje rozemarijn uit. Moet je daarop letten dat alles onder water zit? Moet je... Nee. Nee, ook de reden waarom je hem niet helemaal vol moet maken is omdat het koolzuur heeft meer ruimte om zich op te bouwen, dat het makkelijker in de vloeistof terechtkomt. Ja. En als je hem tot een nok vult en vervolgens gaat die druk opbouwen, dan spuit het er sneller uit. Ja, en een vraag die we net ook binnenkregen. Kun je een leuke kombucha cocktail noemen? Maar in mijn beleving is kombucha zelf maken is al een hele leuke cocktail. Ja. En wat je er daarna nog mee doet, dat daar zeker kan je aan toevoegen. Maar volgens mij het spannende is dat je op dit moment het ziet als een cocktail. Ja. En nu de smaak gaat toevoegen. Ben je er zelf... Ja, je kan ook zeker nog, als het klaar is, met alcohol in de weer. Het is een heel goed alcohol alternatief, maar het kan ook heel lekker zijn met alcohol. Ja. Wij hebben een smaak die we zelf vaak maken, is met onze hop- en grapefruit kombucha. En daar maken we eigenlijk een spritzer van, dus een Aperol spritz. Maar dan met kombucha. Dus dan hebben we wat mezzoli, dus dat is een bitter... En vermoed, witte vermoed. En dan met onze kombucha en een beetje grapefruit. Dat werkt heel erg goed. Ja, twee hele leuke ingrediënten die nog langs de koffiebonen. Ja, zeker. Doen. En zeg je dan de gewone gebrande koffiebonen of zeg je nog malen het? Ik zou hele koffiebonen doen, ja. Ja, wat heb ik net niet gezegd, maar je kan dus ook... we hadden het al eerder even over verschillende soorten thee... Je kan dus ook in je tweede fermentatie, stel voor dat ik dit met groene thee heb gemaakt, gewoon de basis kombucha, en ik heb bijvoorbeeld een lapsang thee, een gerookte thee, dan kan je ook in je tweede fermentatie kan je gewoon weer een beetje extra thee erbij doen. En dan krijg je ook weer nog meer bitter en nog meer theesmaak. Of alle soorten kruidenthee, zoals verfenne is fantastisch met kombucha, of kamille. Ja, lekker. Dat was ook een vraag die nog voorbij kwam. Moet je op bepaalde smaken letten bij de verschillende theesoorten die je gebruikt? Zeg je daarbij van sommige zijn meer geschikt richting het hartige of meer? Die doen het heel goed met citrus? Of zeg je... Het is heel globaal zou je kunnen zeggen. Dus als je echt wat meer fruitige kombucha's maakt. Dus met framboos, met aardbei, met veel sinaasappel, met watermeloen, mango. Echt gewoon fruit, een beetje zoetig. Dat zwarte thee zich wat beter ervoor leent. En als je wat meer kruidig, zoals met gember of limoen of zo, dat je dan wat sneller groene thee kan gebruiken. Maar ja, experimenteer er ook gewoon mee. Ja, we hebben nu ook een paar vragen binnen over... We zijn dadelijk klaar. Zeef je het uit? Of moeten we het feestelijker maken door een mooi glas? Nou, je kan op het moment dat hij genoeg prik heeft, dat je denkt van oké, nu komt het echt eruit, dan zet je hem in de koelkast.
waardoor het fermentatieproces ook zal, ja, gepasseerd wordt eigenlijk. Het gaat niet dood, maar het gaat gewoon slapen. Maar omdat in de koelkast nog met de smaakmakers in de fles zit, zal de smaak nog wel wat sterker worden. Dus als je zoiets hebt van, nou, die Szechuan pepers op dit moment, die zijn echt wel voldoende. Dan kan je dus op het moment dat je genoeg prik hebt, doe je in een andere fles gewoon een trechter en een zeefje en dan giet je hem erin. En dan gaan dus ook niet, wordt er niet meer smaak meer vrijgegeven door de smaakmakers. En uiteraard, ja, qua glaswerk, ja, behandel het gewoon, zeker als je een dinertje hebt of als je het feestelijk wil maken, serveer het gewoon net als dat je een mooi glas wijn of een cocktail zou serveren. Dus ja, trek je mooiste glazen uit de kast en je kan eventueel nog ook het op ijs serveren. Ik vind zelf dat als je gewoon een, het kan ook heel lekker zijn, zeker als je gewoon heel veel dorst hebt in de zomer en je hebt een kombucha, doe het lekker met ijs, maar als je aan het dineren bent of je wil het een beetje op een fancy manier serveren, dan zou ik er geen ijs bij doen. En je kan natuurlijk wel nog een leuk garnituurtje maken of iets om het een beetje vrolijk te maken. Leef je uit. Ja, volgens mij gaan we een beetje richting het einde van deze workshop. We hebben volgens mij heel veel vragen beantwoord. Misschien om het proces nog even helemaal samen te vatten, kunnen we heel kort door alle stappen. Ja. En vooral denk ik fijn voor alle kijkers dat we zeggen. Denk aan ongeveer, nou, met de tweede fermentatie, 2 dagen, ja. Fles open, na 4 dagen kunnen we het gaan proeven. Ja. Dat we heel kort door het proces gaan, ja. En dan gaan we denk ik echt afsluiten. Ja. Ja, misschien ook voor ik het vergeet, want dit is natuurlijk veel informatie in een korte tijd. Je kan mijn compagnon Siebert altijd bellen. Nee, grapje. Er zijn heel veel leuke boeken over kombucha. Ik vind zelf deze heel erg compleet. Ik weet niet of het zo te zien is. Nou, dat zullen we ook nog wel ergens vermelden. Maar hier staat dus echt alle, nou ja, wat kan er eventueel misgaan? Wat voor theeën kan je gebruiken? Dit geeft heel veel houvast. En voor mij is dit het compleetste kombucha boek als je jezelf nog wat meer erin wil verdiepen. Dus voor de kerstdagen. Precies, ja, hartstikke leuk. Nog hebben we er doorheen. Je brengt je water. Je brengt een kwart van het volume, het recept wat jullie ook hebben. Als je meer wil maken, dan blijven de verhoudingen hetzelfde. Dus als je 5 liter wil maken, doe je alles keer 5. 10 liter, alles keer 10, et cetera. Houd er wel rekening mee dat dit in deze pot gaat, denk ik, 5 liter, 6 liter. Als je heel veel groter dan dit gaat, dan wordt het wel wat moeilijker. Dus ik zou zeggen, als je je productie wil uitbreiden en je wil op een gegeven moment ook voor je vrienden maken, neem dan eerder meer van dit soort potten, dat je op een gegeven moment 40 liter in één keer maakt. Je brengt je water aan de kook, kwart van je totaal volume, dat giet je bij je 6 gram thee per liter. De thee moet van de theeplant afkomstig zijn, dus niet geen kruiden, maar gewoon thee. Ik heb de voorkeur voor losse thee, maar het kunnen ook theezakjes zijn. Die laat je even 5 minuten trekken. Terwijl het water nog heet is, doe je 6% biologische rietsuiker erbij. Goed roeren, dat het oplost. Laat je nog even een paar minuutjes staan. Zeg nog 5 minuten. Vervolgens giet je dat door een zeefje in de pot waar je uiteindelijk je kombucha in gaat laten fermenteren. Dus deze pot in ons geval vandaag. Daar doe je dan de rest van het water bij. Dus 750 milliliter. Dan is het, kan niet anders als je gewoon koud water gebruikt, onder de 35 graden. Als je het zeker wil weten, pak je je thermometer erbij. En het moet onder de 35 graden zijn, omdat de kombucha van de vorige keer die je erbij gaat gooien, die gaat dood als het boven de 35 graden is. Nou, dus onder de 35 graden. Dan doe je je 10-15% van je kombucha van de vorige keer erbij. Als je op een gegeven moment genoeg kombucha hebt, zou ik zeggen, doe 15%. Dan zit je altijd goed. Dat roer je even door. En vervolgens doe je je stukje SCOBY erin. En dat hoef je niet meer te roeren. Een doek eroverheen met niet te kleine gaatjes. Een kaasdoek is niet, of niet te grote gaatjes. Een kaasdoek is niet fijn genoeg. Goed afsluiten met een elastiekje of touwtje. En dan zet je hem op een plek neer waar je hem
niet meer gaat verplaatsen voor de eerste 5 à 7 dagen. Waar het lekker warm is. Dus ideaal rond de 25 graden. Maar als het in de winter gemiddeld 18 of 20 graden is, is het ook prima. Als het een keertje s'nachts 15 of 14 graden is, dan is er ook helemaal niks aan de hand. Niet in contact met direct zonlicht en waar wel een beetje ventilatie is. Dus niet in een dichte kast. Bijvoorbeeld op de koelkast of boven op de keukenkastjes zie je het vaak. Of boven in een kast in de woonkamer. Omdat als je het wat hoger neerzet, is het vaak wat warmer. Nou, ga je na 5 of 7 dagen in het begin. Misschien dat je op een gegeven moment kan je ook wat beter inschatten hoe de smaak zich ontwikkelt en wanneer je het lekker vindt. Dus nou, dat op een gegeven moment kan het misschien ook na 10 dagen zijn. Haal je dit eraf en dan steek je je rietje eigenlijk langs de SCOBY ongeveer op de helft. En dan proef je gewoon een beetje of je doet even je vinger erop en dan weer in een glaasje. En dan proef je of je hem al zuur genoeg vindt. Hoe langer je hem laat staan, hoe minder zoet en hoe zuurder je wordt. Als je op een gegeven moment denkt, nou, nu vind ik hem lekker, dan ga je hem moet je oogsten. Goed je handen wassen, eventueel met een handschoentje. Pak de SCOBY, de 2 SCOBY's pak je eruit. Giet eerst van de bovenkant je kombucha eraf, wat je voor de volgende productie gaat gebruiken. Dus afhankelijk van hoeveel je wil maken. Dat zet je apart, dus dan kan je ook meteen die nieuwe kombucha gaan maken. En de rest doe je door een sieve en een trechter in een fles. Wat ik net niet gezegd heb, je kan natuurlijk ook gewoon puur drinken. Je hoeft niet extra smaken eraan toe te voegen. Je kan ook gewoon die kombucha dan in de koelkast zetten of nog even laten fermenteren om druk op te bouwen. Maar je hoeft natuurlijk niet smaken toe te voegen, want het is puur ook heel lekker. En zeker ook als je met verschillende theeën gaat experimenteren, is het ook heel leuk om juist te zien welke smaken verschillende theeën aan de kombucha geven. Nou, hier ga je smaken aan toevoegen. Daar hebben we het lang over gehad. Zorg dat je goed afsluit. Kan ook zoiets zijn. Zolang je maar goed afsluit. Nooit meer dan 3/4 vol maken. Vervolgens zet je die op dezelfde plek als waar je je kombucha altijd hebt staan. En ga je eigenlijk dagelijks of onderdag ga je een beetje kijken of er al druk opgebouwd is. Als je op een gegeven moment, en dat merk je direct, voorzichtig open doet. En de kombucha spuit er eigenlijk uit. Neem hem snel weer dicht. Zet je hem in de koelkast. Als je bang bent, doe het ook even in je wasbak. Als je bang bent dat het een beetje kriedelboel wordt. Zet je hem in je koelkast en dan gaat de kombucha eigenlijk slapen. Dus er wordt niet meer koolzuur ontwikkeld. En de smaken zullen ook minder nog hun smaak. Of de smaakmakers zullen minder hun smaak overdragen. Of je kan hem even zeven in een fles en dan ontwikkelt de smaak zich niet meer. Ja, en dat kan je in principe als het in de koelkast staat, kan je het 1, 2, 3, ook wel 6 maanden bewaren als je schoon gewerkt hebt. En vertrouw daarbij vooral gewoon op je geur en op je smaak. Ja, volgens mij is dat het proces in hoofdlijnen. Ja, heel goed. Ik ben heel benieuwd wat iedereen thuis gaat maken hiervan. En hou vooral de social media kanalen van onze campagne in de gaten. Bio lekker voor je. Ik ben ook heel benieuwd, deel wat je hebt gemaakt. Wat heb je toegevoegd aan je smaak en deel ook het eindresultaat. Vertel ons wat je er lekker aan vond. Als je ook nog vragen hebt, dan kun je dat via de mail, zou je kunnen antwoorden. Maar je zou ook op de social media kanalen kun je vraag stellen. Daar gaan we zorgen dat je vraag beantwoord wordt. We gaan ook nog een paar extra video's opnemen waarin jullie nog een paar problemen die je vaker tegenkomt gaat tackelen. Dus daar zullen we ook nog over berichten. En dan wil ik vooral iedereen die thuis super goed heeft meegedaan, heel veel vragen heeft gesteld, heel erg bedanken. Jiri, mag je heel erg bedanken om ons vandaag mee te nemen in de kombucha wereld. En al deze heerlijke smaken en processen laten zien. Graag gedaan. Dan zou ik vooral zeggen, wacht nog heel veel thuis en ga er lekkere smaken aan toevoegen. En ga ervan genieten. Dus dank jullie wel allemaal en tot de volgende. High five.